Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van onlineverf.nl. Vandaag gaan we het hebben over wat je moet doen bij nicotineaanslag. Belangrijk om vooraf te melden is dat je nicotineaanslag niet zomaar kunt overschilderen. Je moet eerst een aantal belangrijke stappen nemen voordat je kunt beginnen met schilderen. Zorg er eerst voor dat je de ondergrond helemaal schoon hebt. Je kunt dit het beste doen met een emmer warm water en met daarin Sint Mark Allesreiniger of de Universol. Kijk goed naar de verdunning en ga dan aan de slag. Pak een schopborstel en maak ronddraaiende bewegingen op het oppervlak. Je zult zien dat de nicotine langzaam loskomt. Als je alle aanslag hebt verwijderd, is het belangrijk dat je het oppervlak laat drogen. Als de muur of het plafond droog is, kun je ook zien of de nicotine goed verwijderd is. Als je nog resten ziet, herhaal dan de vorige stap. Het is belangrijk dat je zorgt dat nicotineaanslag niet meer terugkomt. En daarom adviseren we om verrookte muren en plafonds te isoleren met de juiste primer. Gebruik hier bijvoorbeeld Sigma Stainaway Primer of Sikkens Iso Primer. En deze primers isoleren de ondergrond, waardoor vlekken geen kans meer krijgen. Nu je de wand goed geïsoleerd hebt, kun je gaan afwerken. De primers die ik net genoemd heb zijn dekkende primers. Dat betekent dat je al een eerste laag verf hebt aangebracht. Daarom hoef je het oppervlak nu enkel nog te schilderen met één laag dekkende muurverf. Heb je echt extreem last van vervuiling? Schilder dan de muur af met één laag Sigma Stainaway Matte. Dit is een speciale muurverf die extreem bestand is tegen het doordringen van vlekken zoals vocht en nicotine. En twijfel je nog over wat je het beste kunt doen? Neem dan contact op met onze klantenservice en wij geven je advies op maat. Bedankt voor het kijken naar deze video van onlineverf.nl. En neem nog eens een kijkje op onze website www.onlineverf.nl. Bedankt en tot snel!